3 dagen lang was IJsselstein de hotspot voor alle metal, punk en ska fans. Tijdens Jera On Air stonden grote en minder grote namen op het podium van dit bijzondere festival. Wat het anders maakt, in ieder geval bijzonder, is dat het volledig wordt georganiseerd door vrijwilligers. Het wordt ook volledig gedragen door vrijwilligers. In totaal zijn denk ik 1200 mensen hier aan het werk die dat puur voor de passie en voor de liefde van het festival doen. En dat in combinatie met de bezoekers die hier komen, het is heel niche bezoekers, die chemie samen, dat is gewoon onbeschrijfelijk. Dat is heel erg mooi. Ja. Wat betekent Jera On Air voor IJsselstein en de omgeving? Ja, dat vind ik moeilijk te zeggen, maar ik denk dat het een heel belangrijk onderdeel is van de omgeving en zeker voor IJsselstein. Iedereen die kijkt hier altijd het hele jaar naar uit om hier te mogen helpen en om dit samen te vieren. Iedereen is er ook heel trots op dat we dit allemaal samen doen. Dus ik denk wel dat het voor iedereen in het dorp iets heel belangrijks is. Ik denk dat we met een man of 20 zijn die het hele jaar door zeg maar, als commissiehoofden en net daaronder zeg maar, mee bezig zijn. Dus we zijn er ongeveer 20, 30. Maar het hele team wat met opbouwen en alles te maken heeft, dat zijn er wel tegen de 100 vlakken. Jullie hebben recentelijk een documentaire uitgebracht ter ere van 30 jaar Jera On Air. Hoe is dat idee ontstaan? De idee hadden we al iets langer, want we dachten van wat we aan het doen zijn is ook wel heel tof om ergens vast te leggen. Ook om later aan je kinderen of aan de volgende generatie te laten zien. Of aan mensen die niet zo goed weten wat Jera On Air is. Natuurlijk hebben we altijd wel aftermovies, maar dat is een filmpje van 1 of 2 minuten. En volgens ons is het heel, zit er veel meer achter, zeg maar. Het is echt een bijzonder verhaal en dat willen we graag vast laten leggen. You were in the documentary Jera On Air brought out. How did that happen? It came together through a whole lot of people and I was asked to be part of it and I love this festival. It was so great to get my chance to talk about this festival and explain this festival and show the people the side of the festival I love and get to show my mates and the people at IJsselstein and everyone in the world this great festival. So, did you get recognized a lot already here? yeah, I have. I had quite a few people grab me wanting to take photos. So it's fun, but yeah, it's different. And what do you love so much about this festival? It's not just the festival, it's the town. The people. IJsselstein itself, I absolutely love it here. I love the people here. And we got such a great, amazing festival, pop punk, ska, hardcore, metalcore, everything. Great people, great organisers. Everyone wants to be here, all the volunteers. Everything about it. It's just such a great place. Wat kleinschalig is. Het is leuk, iedereen is super vriendelijk, de organisatie is ook super en hele leuke bands om naar te kijken natuurlijk. Ja, dat je vooral gewoon jezelf kan zijn, dat er heel veel hele mooie mensen zijn en ja, dat eigenlijk, heel goed gevoel. The people are very friendly and I'm with here with my little kid and everyone is loving her and yeah, it's the people are awesome here. Wat is je mooiste herinnering aan Jera On Air? Goh, de mooiste herinnering zal de eerste keer geweest zijn. Toen heb ik ook Bullet for My Valentine gezien. Toen was het helemaal vooraan. Dat was een zeer leuke ervaring om die van op de eerste rij te mogen zien toen. Dus dat was een super ervaring. Oh, ja, het is elke keer gewoon geweldig. Iedereen hier is vet. Voor mij persoonlijk was dat 2018. Toen hadden we headliner NoFX. En die hebben een liedje van 18 minuten. En toen werd tegen ons gezegd van, er is iemand die heeft dat uitgeschreven als symfoniestuk. Dus toen hebben we een symfonieorkest bij de headliner gezet van 64 personen ongeveer. De helft uit IJsselstein, de helft uit Frankrijk. En dat hebben we gewoon eigenlijk op de Bonnefoy gedaan. En dat pakt uiteindelijk ook nog wel goed uit.